passantenhaven in de Westreen is verkocht. De gemeente Dantemediel had in maart de haven in de verkeer zetten en nu is er on Rienk en Annie de Jager verkocht, die het bij de haven wijnen. Voor haar een mooie kans om haar een dream weer te matchen. Ja, mooier kan je het net krijgen. Nee, dit is eigenlijk wel een beetje een geschenk. Dat is, wie wen je hier prachtig. En nu kist u dit erbij realiseren gaan, achter die wenning, ja, dat is fantastisch. We hadden er jaren om zocht om een gelijkwaardig iets te vinden. Uiteindelijk zijn we hier bij daar. Hebben die reden dat plan een beetje de holle zetten. Maar nu kwam het op uw spaart en we zijn het is nu of nooit, dus we gaan een tropak erin. Voor de haven weer een soort belangstelling, maar toch is voor Rienk en Annie kiezen. En dit mij een achterliggende gedachte. Ik denk dat de echte reden voor de gemeente West is dat wij heel bord samenwerking opzocht hebben met het dorp. Wij willen echt iets toevoegen aan dit plakje en aan het dorp. En net heel bewust van wij moeten hier alleen op vertjennen en hier iets uithalen. En ik denk dat dat de meerwaarde van uw verhaal West is. Wanneer ze los kunnen met de plan is nog net al heel duidelijk. Achter de schermen zijn ze in volle gang met de tarriedings en hopen ze hoe een dik jaar hier een stuk verder mee te wezen. Dus het plan ben om in eerste instantie een achttal vakantiehuizen te zetten, rondom de Komhemmen, hier op de achtergrond van mij. Maar het zicht op water. En dan is het idee om er een steiger bij te hebben voor de bootjes. Daarna willen we een stukje binnenactiviteiten hebben voor bijen. Dus we willen dus wat richten op gezinnen. Dus ik mijn liefste bijen erbij. De familie De Jager zocht uit naar het eindresultaat, want voor haar is deze locatie makken. We hebben het met water, dus dat is wel echt een dingetje. Dus de voorhoes hebben de bootjes, hier op de zuidkant hebben we de ingang van de haven. En achter ons hebben we de haven en die hele sfeer van de recreatie, dat spreekt dus aan. En de rust die het op dit plakje is. Het is nou een haven, Zuid-terug misschien zo nou en dan. Dat zei van ja, een oorsje daar de meerwaarde net van in. Wij hadden iets van, dit gebied is prachtig en de uitstraling die het had, mij een goede invulling. Zal denk ik voor toeristen een hele grote meerwaarde brengen.